Hoi, ik ben Bart en vandaag ga ik jullie uitleggen hoe de Watson Stack werkt. Nou, voor mij staat de Watson Stack, een draagbaar en in capaciteit uitbreidbaar batterijsysteem, zodat je overal direct met energie aan de slag kunt. Nou, de Watson Stack bestaat uit de Watson Dock en één of meerdere packs. De Watson Dock is de basis van het systeem, heeft ook batterijcapaciteit, maar wil je de batterij duur en dus de tijd dat je met het systeem kunt werken verlengen, kun je eenvoudig packs bovenop de dock stapelen. Stapel wat tot 4 hoog en heb daarmee 11 kilowattuur. Daarnaast is ook het systeem ontwikkeld in een zeer robuuste behuizing, kan dus tegen een stootje en levert je altijd de maximale prestaties, ook in wisselende weersomstandigheden. Hoe start en gebruik je de Watson Dock? De Watson Dock is een stapelbaar en plug-and-play batterijsysteem wat simpelweg door één druk op de knop direct gestart kan worden en ook direct gebruikt kan worden met een 230 volt apparaat. Dus plug in en starten maar. Nou, ben je klaar met je werkzaamheden, dan druk je weer 4 seconden op de aan-uit knop om het systeem uit te zetten. Gebruik je het systeem nou een aantal minuten niet, dan kun je door middel van de auto power down functie in een veiligheidsmodus het systeem ook automatisch laten uitschakelen. Nou, over welke aansluitingen beschikt de Watson Dock 3000? De Watson Dock beschikt over 2 aansluitingen aan de achterkant om de Watson Dock, maar ook de Watson gestapelde packs op te laden. Dus het systeem kan zowel op- en ontladen in de stapel. Nou, op de achterkant heb je daarvoor de DC-aansluiting, waarop je de zonnepanelen kunt aansluiten, zoals de Watson Solar Kit of de Watson Foldable Solar. Maar daarnaast heb je ook de AC-aansluiting. Dit is een directe 230 volt aansluiting waarmee je de Watson Stack met de meegeleverde laadkabel kunt opladen. Nou, hoe lang duurt het voordat de Watson Dock en de Watson Pack vol is? Via de zonnepanelen aansluiting, de DC-aansluiting, is de Watson Dock in iets minder dan een uur vol en de Watson Pack in ongeveer 1,5 uur. Via de AC-aansluiting is de Watson Dock in 2 uur vol en de Watson Pack in ongeveer 2,5 uur. Nou is de Watson Pack 3000 apart op te laden. De Watson Pack 3000 is los van de dock ook apart op te laden door middel van de Watson 360 of de Watson 600 lader. Een van de beide laders kun je achter in het systeem inpluggen en daarmee laad je de Watson Pack ook los van de Watson Dock 3000 op. Nou, hoe werkt het display op de Watson Dock 3000? Op de Watson Dock 3000 kun je op het display verschillende informatie vinden. Onder andere de resterende tijd in uren en minuten dat er nog een batterijcapaciteit over is in de Watson Dock. En ook de Watson gestapelde packs. Daarbij een output power in wattage, wat op dat moment gevraagd wordt door de 230 volt toepassing die is aangesloten. Het aantal gestapelde packs en ook de capaciteit van de batterij in zijn geheel in een percentage. Daarnaast kan je door middel van de aan-uit knop 1 keer in te drukken in verschillende standen van het menu komen, waarin je onder andere de auto power down functie kunt instellen. Nou, wat houdt de LED-bar op de Watson Pack 3000 in? Op de Watson Pack vind je de LED-bar die in de hand van 5 groene LED's de batterijstatus aan je weergeeft. Maar ook op het moment dat die in de Watson Stack gestapeld is, geeft de LED-bar aan welke Watson Pack op dat moment stroom levert aan jouw applicatie. Heb je de Watson Pack in je servicebus of in je schapwagen staan en is hij niet gestapeld op een Watson Dock, kun je eenvoudig door op het knopje op de Watson Pack te drukken, kijken wat de batterijcapaciteit in die Watson Pack nog is, voordat je hem weer gaat gebruiken in je stapel. Nou, wat is het verschil tussen de Watson Dock 3000 en de Watson Pack 3000? De Watson Dock 3000 is de basismodule van het systeem. Zorg ervoor dat de Watson Dock 3000 ook altijd onderop in de stapel staat. En deze levert stroom aan jouw 230 volt applicatie die je op dat moment hebt aangesloten. Heb je meer batterijcapaciteit nodig, kun je Watson Packs simpelweg op de Watson Dock stapelen, zodat je in elke situatie de juiste hoeveelheid energie bij je hebt. Het maakt niet uit hoe je de Watson Pack 3000 bovenop de Watson Dock stapelt. Je kunt hem zo om, maar ook zo omstapelen. Het systeem werkt altijd. Stapel tot wel 4 packs hoog bovenop de Watson Dock. In de stapel werkt de bovenste Watson Pack altijd als eerste. Is deze leeg, dan neemt het systeem automatisch de volgende pack in de stapel. Dit zorgt er dan ook voor dat je een lege Watson Pack
met een volle Watson pack kunt wisselen. Hot swappen, zelfs tijdens gebruik, volle met lege modules verwisselen, waardoor je een eindeloze energiebron kunt creëren. Nou, hoe laad je de Watson Dock 3000 op? De Watson Dock 3000 laad je eenvoudig op door de meegeleverde laadkabel. Op deze laadkabel, maar eigenlijk op alle laadkabels die wij leveren, zit eenzelfde soort connector. Die plug je in, draai je een kwartslag en tot je een klik hoort, is die juist verbonden. En op die manier laad je de Watson Dock 3000 eenvoudig via het stroomnet op. Wat is de totale capaciteit van een Watson Stack? Nou, de Watson Stack heeft in totaal 11 kWh aan batterijcapaciteit en levert continu vermogen van 3000 watt met een piek van 6000 watt. Dat is ongeveer vergelijkbaar met een stopcontact wat je vanuit huis kent. En dat betekent dus ook dat je vrijwel elk product met 230 volt kunt aansluiten op de Watson Stack. Mocht je overtuigd zijn en hem graag willen bestellen, ga dan naar de website. Maar je kunt daar natuurlijk ook nog meer informatie vinden of ons gewoon een vraag stellen. Ik zou zeggen, ga op de website kijken en die vind je hier en toevallig ook hier.